Luc, trekken ze goed door? Ja, ik sta hier even 2 jongens. Van welke club zit je hier? Van Anne Epkes. En waarom heb je die toeters bij je? Op je thema. Wat zei ze? Op je thema. En welk thema heb je dan? Wat zei ze? De Fufuzela kapel. En hoe kom je bij dat thema? Wordt dat verzonnen door Emes? En wij verzint dat? Een man van u? Ja. En hoe kom je aan die zo'n Pexus? Maakt de man die ook? Ja. En heb je nog geen pijn aan de mind omdat je zo hel op die toeters moet blazen? Nee. Dus je kunt nog wel even doorgaan zo. Ja. Hoor ze Maurice, je kunt zo doorgaan. We gaan terug naar dich. Ja, de Fufuzela kapel. Blauw en geel zijn de kleuren van de paraplu's van de oud-prinsen. Deze jonge mannen, zo noemen we ze dan maar even, zijn allemaal ooit eens prins geweest van het Citische Marotteriek. En als ze prins best geweest, best in het Jordaanal, lid van de oud-prinsen. En dan geeft ze aan van alles met doen. Zo ook onder andere met dit. Allemaal een patch op van de oud-prinsen. En kijk eens wat een spas, kijk eens wat een lol. Een heel gezellige club. Ze hebben allemaal eens vanmorgen geneten van hun optocht, van hun intocht met de kinderoptocht. Ja, super gedaan jongens.